Zeeuwse mosselvissers moeten het over een andere boeg gooien. Het is maandag 7 december. Dit is Zeeland Nu. Afspraak over duurzame vangst. Alleen nog met OV-chipkaart het perron op. En 100-jarig beest mag terug naar Canada. Goedenavond. De mosselzaadvisserij op de Waddenzee moet in 2029 volledig duurzaam zijn. Dat staat in een akkoord dat is getekend tussen de mosselsector, overheden en natuurorganisaties. En er is 2 jaar over dit akkoord gepraat. Dat akkoord heeft wel grote gevolgen voor de Zeeuwse mosselvissers. Al in 2008 is afgesproken dat alle vangst van mosselzaad op de Waddenzee in 2020 duurzaam zou moeten zijn. Dat is niet gelukt. Bij lange na niet, want op dit moment wordt ongeveer 30% gevangen met de duurzame mosselzaadinvanginstallaties, de MZI's. Het was ook minder gemakkelijk dan we misschien in 2008 dachten. Het MZI-installaties, dat systeem moest toen nog helemaal uitgedacht, maar zeker ook beproefd worden. En we wisten ook niet wat de kosten zouden zijn van het duurdere MZI-zaad. Nou inderdaad, we hadden eigenlijk nu in 2020 al op 100% invang in de waterkolom moeten zijn. Dat is door allerlei omstandigheden niet gelukt. Maar goed, soms moet je ook je knopen tellen en ik ben echt blij met het resultaat nu. De veranderingen zullen gebeuren in 3 stappen. Het is de bedoeling dat over 2 jaar de helft van het mosselzaad is ingevangen op een duurzame manier met de MZI's. In 2026 moet het ongeveer 2/3 zijn en in 2029 moet dus al het mosselzaad duurzaam zijn ingevangen. En dat zijn grote stappen als je realiseert dat er 12 jaar over gedaan is om tot 30% te komen. Er komt geld vanuit Den Haag. Deels zijn dat investeringssubsidies voor onderzoek en ook voor het investeren in MZI-installaties. En aan de andere kant komt er ook een forse verlaging van de huur voor de mosselkweekpercelen in 2 stappen. In 2029 moet dus al het mosselzaad duurzaam gevangen zijn. Maar er zit een addertje onder het gras. Het is niet juridisch afdwingbaar. Het is dus niet verplicht als het economisch perspectief voor de mosselvissers niet goed is. Nou, daarom hebben we ook die afspraak gemaakt dat op het moment dat het financieel echt niet tot de mogelijkheden behoort, dan komt de situatie ook on hold. Onder mosselkwekers is veel kritiek op het akkoord. De gevolgen van het akkoord zijn groot voor hen. Er moeten extra MZI's aangeschaft worden en de manier van werken wordt anders. Het is zeker een financiële inspanning voor de sector, ondanks de subsidies en de huurverlaging. Aan de andere kant geeft het ook voor de komende 10 jaar een stuk rust en zekerheid. En daarbij dat wij ook dan de benodigde vergunningen voor de kweek en het zaadvissen allemaal kunnen krijgen. We zijn natuurlijk al in 2008 begonnen met het proberen deze transitie door te voeren. Dus die vissers weten ook wel heel lang dat ze deze verduurzaming moeten uitvoeren. Nu krijgen ze in feite nog een keer extra tijd tussen nu en 2029. Ik denk dat er genoeg tijd is om die transitie ook economisch gezien te maken. Gevolgen zijn dat we gewoon erg hard aan het werk moeten om inderdaad die 2 volgende stappen ook te kunnen nemen. En we hebben ook afgesproken binnen het convenant dat we bij wijze van spreken na de jaarwisseling meteen met een plan van uitvoering aan de slag gaan. Zonder OV-chipkaart kom je het treinstation in Goes niet meer in. De poortjes zijn vanochtend gesloten. Goes is het eerste station in Zeeland waar dit gebeurt. De dichte poortjes hebben een functie. Het is goed tegen zwartrijden natuurlijk, minder zwartrijders. Het zorgt voor een veilig gevoel voor reizigers. En bovendien, je kunt minder makkelijk vergeten om in en uit te checken. Ik vind het wel handiger. Ja, anders was het alleen maar zo'n paaltje waar je daar moest inchecken. Ik ben al echt al 5 keer daar mijn kaartje vergeten uit te checken omdat je er niet op let eigenlijk. En nu, het zit er dicht, dus je moet sowieso uitchecken. Mensen die geen OV-chipkaart hebben kunnen nog steeds van de ene naar de andere kant van het station komen. Niet meer over de perrons dus, maar door een tunnel bij het station. Het Openbaar Ministerie wil dat de TBS van een man uit Westkapelle met 2 jaar wordt verlengd. De man is in 2012 veroordeeld tot een gevangenisstraf plus TBS voor seksueel misbruik van een aantal jongens die hij daarvoor geld of cadeautjes gaf. De advocaat van de man pleit voor verlenging van de TBS met 1 jaar, zodat het daarna langzaam kan worden afgebouwd. En de rechtbank doet daarover over 2 weken uitspraak.
De Covra in Borselen wil in 2024 een nieuw opslaggebouw openen. In het gebouw moet radioactief afval uit petten worden opgeslagen. In petten worden medicijnen gemaakt en het bedrijf heeft van het kabinet toestemming gekregen om het middelhoge radioactieve afval meteen naar Borselen te brengen. Nu gaat het afval eerst nog naar België om te verwerken. Verschillende horecazaken, zoals hier in Renesse, hebben vandaag meegedaan aan Black Monday. Daarmee laten ze zien dat ze op omvallen staan door de coronacrisis. We hebben een onderzoek gedaan naar het aantal bedrijven wat bij Horeca Nederland is aangesloten. Hoe lang die het gaan volhouden. En daarop heeft geroepen dat een dikke 50% het niet langer dan 4 maanden meer volhoudt. Dus het is een heel serieus signaal. Er was wel een klein lichtpuntje. In Goes, een woonwinkel, heeft goed geboerd in coronatijd en heeft bijna €90.000 aan waardebonnen aan klanten gegeven. Die zijn te besteden bij horeca in de buurt. Bij ons is het eigenlijk alleen maar drukker geworden. Dat hadden we niet verwacht. En dan is het mooi dat we iets van ons succes in deze periode toch kunnen delen met sectoren die het op het moment echt moeilijk hebben. De woonwinkel gaat nog door met de actie tot de €100.000 is bereikt. Je moet ze poten ondersteunen, omdat die zo vreselijk zwaar zijn. Een bijzondere vondst bij een kreeftenhandelaar in Ierseke. Dat is enorm, hè? 11 kilo. De kreeft staat in de top 3 van zwaarste kreeften ter wereld die ooit zijn gevangen. Daarnaast heeft deze Canadese kreeft ook een bijzondere leeftijd. Hij zou zo'n 100 jaar oud zijn. Ik dacht, wauw, dit is wel heel erg bijzonder. Ik heb dat in mijn 40-jarige carrière hier, heb ik dat nog niet meegemaakt. Hans Verwijs heeft de kreeft de naam Stoempertje gegeven naar zijn fietsclub. En het dier gaat een fijne kerst tegemoet, want hij wordt teruggestuurd naar Canada. Het is zo'n bijzonder beest dat hij, wat mij betreft, bijzonder mag blijven. Een Stoempertje die gaat dan van Zeeland weer terug naar Nova Scotia, waar hij vandaan komt. Op je 62e nog eventjes een carrière-switch maken. Het is niet voor iedereen weggelegd, maar wel voor dierenarts Geert de Bruikere uit Breskes. Hij besloot te stoppen met zijn dierenartsenpraktijk en te beginnen met het onderhouden van graven. Zoals je ziet, ik heb de vroegere dierenartsenkoffer mee. Die is multi-inzetbaar. Hier zitten alle geheimen in. Hoe lang bent u dierenarts geweest? Nou, dat is 34 jaar. En ja, het was een keer tijd voor wat anders. Een zogenaamde carrière switch. Ik ben nu 62 en ja, hoe ouder hoe zotter, zeggen mensen wel een keer. Nou, je kunt maar van graven houden. En ik ben er eigenlijk altijd al heel geïnteresseerd in geweest. Maar u had ook gewoon kunnen stoppen met werken, of niet? Ja, maar ik ben ondernemer natuurlijk. Ik ben vroeger ook in Breskes begonnen als dierarts. Helemaal uit ex nihilo, uit het niets. En ja, ondernemersbloed zit er blijkbaar toch in. Dus helemaal stoppen met werken, daar ben ik ook nog ja, veel te jong voor, denk ik. Ik heb geen marktonderzoek gedaan. Ik ben bij de Kamer van Koophandel geweest. Ik ben bij de gemeente natuurlijk geweest om te vragen of er nog andere mensen waren die dat als bedrijf deden. Maar die kenden dat niet. En die waren eigenlijk best wel blij dat ze iemand hadden die dat wilde doen. Dus het is een gat in de markt? Dat zal de tijd uit moeten wijzen. Ik ben nu net een paar weekjes bezig. En als ik zie wat voor leuke opdrachten dat ik gekregen heb al, dan denk ik, ja, daar was dus toch wel behoefte aan. Hoe wordt u nu straks in Zeeuws-Vlaanderen en omstreken herinnerd? Als Geert de Bruikere de dierenarts of als de grafpoetser? Oh, dat is een hele lastige. Daar heb ik nooit over nagedacht. Staat hier een gelukkig man die een prima nieuwe carrièrekeuze heeft gemaakt? Ik denk het wel, tuurlijk. Je bent ermee buiten. Ja, het is hier heerlijk rustig, ondanks het feit dat er heel veel vogels fluiten. Nee, het is een goede keus geweest, tot nu toe. Er
is in Zeeland weer ruimte voor een uitgebreid bron- en contactonderzoek als iemand positief test op corona. De Zeeuwse GGD gaat weer actief op zoek naar mensen die, zonder dat ze het misschien zelf weten, in contact zijn geweest met een besmet persoon. Het team dat de GGD daarvoor heeft, het zogenoemde BCO-team, is inmiddels uitgebreid van 12 naar 70 mensen. Wij lichten positief geteste personen in dat ze positief getest zijn. Daarnaast doen we brononderzoek, dus we proberen te achterhalen waar iemand het heeft opgelopen of bij wie iemand het heeft opgelopen. De andere kant willen we graag dat COVID stopt. Dus dat betekent dat we de nauwe contacten zo snel mogelijk in quarantaine proberen te krijgen. Hoe sneller, hoe beter. En daarnaast hebben we hier als doel om de cijfers op de juiste manier in ons systeem te krijgen. Zodat het RIVM en daarmee ook onze regering de juiste conclusies kan gaan trekken en goed beleid kan voeren. Fijne dag nog. Het BCO-team ontstond pas tijdens de coronacrisis en had last van opstartproblemen. Dat heeft natuurlijk ook wel wat haken en ogen gehad. Gelukkig hadden we toen wat minder hoge besmettingsgraad. Dus daar heeft niemand last van gehad. Het BCO-team is inmiddels flink uitgebreid van 12 naar bijna 70 medewerkers. Ik ben Tessa. Ik werk bij de GGD als bron- en contactonderzoeker. En ik ben normaal gesproken piloot. Wat doet een piloot hier zo bij het BCO-team? Ja, op dit moment is er natuurlijk gewoon minder werk in de luchtvaartsector. Dus dan heb je twee opties. Thuis zitten wachten op werk of jezelf nuttig maken in de tussentijd. En ik heb het gekozen voor het laatste. Tessa belt positief geteste personen en werkt daarbij een uitgebreide vragenlijst af. Wanneer heeft u uzelf laten testen? Met 1 positief getest persoon zijn wij gemiddeld tussen 1 en 3 uur bezig. Dat is best wel lang. Het hangt er heel erg vanaf of die persoon heel veel contact, heel veel mensen nog heeft gezien, of die nog aan het werk is geweest, of dat die persoon al een poosje alleen thuis zit. In totaal zijn er 5 fases. En de fase 1 waar we nu in zitten is volledig bron- en contactonderzoek. En fase 5 is positief geteste personen alleen nog maar informeren over het feit dat ze positief getest zijn. Als het gewoon te druk is, dan moeten we daar keuzes in maken, helaas. Ja. Als je hier werkt, heb je wel heel goed in beeld hoe een verspreiding bijvoorbeeld loopt binnen de ziekenhuizen, binnen de woongroepen, binnen bejaardencentra. En als mensen dat zouden zien, dan zouden ze zich echt wel meer houden aan die coronamaatregelen. Geeft het u ook voldoening aan het eind van de dag? Ja, het geeft mij wel voldoening. Voornamelijk wanneer toch een positief getest persoon zegt, oké, duidelijke uitleg, hier heb ik wat aan. En vooral natuurlijk dat ze zich eraan gaan houden. In Zeeland wisselden wolken en regen elkaar vandaag af. De temperaturen liepen uiteen van 3 tot 6 graden. En de komende dagen is het droog, maar het wordt wel duidelijk iets frisser. En straks in Museum TV machtige heersers uit de middeleeuwen. We staan hier nu in de beeldenzaal van de Schotse Huizen. En hier staan topstukken uit de collectie van het museum. 7 beelden uit de middeleeuwen. En ze stellen voor de heren en vrouwen van Veere. Ooit stonden ze in de nissen van het stadhuis. De burgers van Veere die moesten zo opkijken tegen hun machtige heersers. Zometeen dus Museum TV. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Nog een hele mooie maandagavond en graag tot morgen.